Yes, yo, with that small cell that can scam with it. Ja, isang isip ko dahil. Kailap. Okay, ako dari vraagjes para. Laatste gaat de bonus vraag geweest. Zo eerste vraag. Wat zo'n type? Lang suara ako. Light skin, no? Oh, light parang. And poor. Okay. Poor lang. Yes. Jouw tweede vraag is. Wat je reed, ano man siya. Asia beastie. Oh, boy beastie. Okay. Je body count? Nul. Okay. Jouw bonus vraag. Wat is karo zo? Oh, BMW. Stunning. Few moments later. Kaya ka na maisip. iPhone. Mooi camera's phone. Wala. Sabi ko dani. Sabi ko. Oh, we gaan drie vragen vragen. En hier gaat de bonus vragen. Jouw eerste vraag is. Wat je type? May type pa sa file na mata like I don't QPI parang. I don't Nee, oké. De tweede vraag is. Wat je reed? Kijk er ook niet. Dat dacht ik ook. Wat is je boodschap? Nul. Ja. Doe het hier toch? Nul. Ja. Doe 360 met die camera. Nul. Als je reed. Doe het nog een 360. Van de poos. Een poos. Hij dierka. Stunning man. Maar dank je nog. Next. Ja, sabi ko pa dahil. Kaya ako diri vraag vraag. En nakatik ang bonus vraag no? Jouw eerste vraag is wat zo'n type? Ano maisip? iPhone. Yes. Take ko bay, Maria. Take ko bay. Nou, wat is al? Red plek ano maisip? Ang heet leken huis. Zijn manetti. Drank niks bier, niks alcohol. Yes. Lekker. Kijk hier, jouw derde vraag. Nou, wat is een bodycount? Nul. Nee, oké. Jouw bonusvraag, kom mee, Bo. Jouw bonusvraag. Wat een karo ervan? Mijn car. Wat een karo ervan? Wat een car. Een BMW en een Lamborghini. Stunning meisje. Stunning. Oh. Ja, sabi ko ba dahil? Kijk, jij moet drie vragen. En die ene is een bonusvraag, no? Jouw eerste vraag is, wat is type en een meisje? Zweer? Hier een